weet echt net het niet meer, maar ik had het echt wel leuk gevonden als we hier een aap konden krijgen. Een aap die gewoon echt een heel goed leven had bij ons. Ja, dat zou ik echt wel hebben gevonden. Dat kan niet. Maar hoezo kan het niet? Nee. Aap moet in de natuur leven. Niet in een huiskamer met een luiertje om. Wil jij niet gewoon zo'n hokje gebouwen? Ja, maar daar hoort een aap niet in. Ik heb een hele grote ruimte voor zo. Ik ga sowieso niet meer door. Die tattoos die op je vinger zitten, hoe ga je die krijgen die weg? Ik ga kijken of ik een van de laserriemen kan aankrijgen. Want deze moet eruit. Die moet weg. Dus 4. Zonde, hè? Ja. Ik heb 2 verschillende handen. Deze hand is door. Ik weet het of dat komt door, omdat ik die karpaaltje. Deze hand is ook echt dit, zitten. Ja. Deze hand is dunner, dus ik snap er niks van hoe het kan. Ja. Deze hand vind ik ook heel lelijk. Deze hand vind ik heel mooi. Ik heb echt altijd een afschuw gehad van mijn handen. Ja? Ik heb echt mijn vaders handen. Echt mannenhanden, ja. En ook omdat je natuurlijk continu met je gewicht in je handen bent, weet je wel. Zo, ik weet niet, spieren. Heb je ook foto's van bij je toen je wat kleiner was? Nee, zonde. Ja. Dat was wel leuk. Dat had ik leuk gevonden. Ja, dat was wel leuk. Blond haar, zo kort. En altijd kort haar. Er zit een jongetje. Vroeger was ik echt net een jongetje. Ik ging wel mijn jongetje zo vroeger. Klaas en Rogier, ja. Zelf mijn haar knippen of mijn haar is dat weer scheef. Mijn moeder maar. Oh ja, je zei al, jij ging je haar elke keer van Barbie's kort knippen. Omdat je jongetje en maar groeit nooit. En mijn zus, je hebt 1 keer in je leven lang haar. Je gaat haar heel lang aan, maar het hier. En we zaten altijd. Als zij op de bank staat, zij zit altijd zo op de bank, hè, zo. Moet je opletten, ik zal het laten zien. Zij zit altijd zo op de bank, zo. Ja. Dan ging ik naast haar zitten, maar dan met mijn benen over elkaar. Dus dat bloed hekel aan, op een gegeven moment. Maar zo zat ik, en dat deed ik dan. Steekt haar haar altijd over mijn schouders. Dan heb ik lang haar. Ik heb nog een foto, had ik een groen vest. Staat ik bij de kachel, had ik die vest bij omhoog. Ja. Oh man, ik heb altijd lang haar gewild. Dus moet ik even mee op, Daling. Het is ja lang haar. Ja, ik vind lang haar mooi. Ik heb 1 keer lang haar gehad, iets langer dan dit, maar het loopt echt langer. Op een gegeven moment stopt je haar volgens mij met groeien. En dat, ik heb geen stand van. Ja. Ik heb vroeger heel lang haar gehad van me. Dus. Meen je niet? Heb ik het zo kort geknipt? Oh, wauw. Ja. Was beter voor. Maar omdat die pijpkrullen niet mooi werken meer. Dus dan heb ik het gewoon. Oh, is pijpkrullen? Ja. Toen heb ik heel kort gegeven, toen had ik echt weer heel mooie krullen erin. Oh. Ja. En iedereen, oh, zon. Ik zeg, hè. Gunt er zelf wel van aan. Jokje, toen Maas nog 3 was, had hij echt mooie haar. Goudblonde krullen. Echt? Ja, als goudblond. Leuk. Ik weet niet of die waren naar een twitch gegaan, natuurgebied. En op een gegeven moment zit er zo. En hij zit zo'n. Tjoe, heet zo'n hondje. Lijkt een beetje op een New York sfeer. Tjoe. Precies, weet ik veel hoe je deze heet, hè? Ze gingen nu toe en ze op het gezicht deed. Oh, hij had een hele lid over hier. Oh. Ziet dat een mooi gezichtje. Ik heb zijn handen binnen vroeger op. Maar nergens last meer van nu. Hè? Geen. Littekens aan over. Nee. Ik heb zelf hier een litteken. Ben ik op fietsenrek gevallen. Kijk, je ziet hier de deuk. Ja. Fietsenrek gevallen, man. Ik ben wel gevallen vroeger. Jordi viel ook altijd. Ik zei altijd, Jordi heeft zich het valsziekte. Valsziekte? Ja, hij viel altijd. Al dat zijn knieën ging altijd naar die zagen eruit. Nou, een loodje eten. Iske. Ja. Ga je even een broodje eten? Ja. Ja, oké. Ik heb lekker de was er al in, Lek. Goed zo. Hé, eindelijk.
meid? Ja, eindelijk. En dan als ik geluk heb, dan kan ik nog een keer erachteraan en dan kan ik lekker mijn bedden goed wassen. Ja. Nou, dat is mooi. Dat hoop ik. Echt, zusje. Ik ben afgevallen. En je ik wil weer een gaatje erbij doen. Lekker. Hoe ik ook binnenkwam, zo ben ik nu ongeveer wel weer. Oh, ik was wel dik op een gegeven moment, die door, hoor. Nee, maar. Je bent zoals je bent, Lek. Ja, dat weet ik ook wel, maar... Hé, hey, een voetstap. Ja, van Mariska. Daar is ze erbij. Ja. Ja. Ja, heb je eigen ritueel of zo? Ja. En dan rondrollen? Ja. Oh, zo, ja. Dat is als een echt... Cadeautje. Cadeautje. En...